Het is 21 januari, de dag dat in Nederland de blaastest plak maakt voor een enkel boon die het alcoholpromillage meet. Het is echt de dag dat de alternatieve oversterrentocht op de Wijzenzee net teruggeeft. En het is de dag dat toekomstig kampioen Olivier van der Voort in Bient zijn bijzondere verhaal vertelt. Goeien en welkom bij Bient. Nou, deze week maar het badskip wel duidelijk wezen. Wil je als artiest echt wat bereiken, dan moet de beelig ervoor. Joen een band die op deze wijze troprutsen is. Het is misschien ook wel leuk om te laten zien. Dit is het blad muziek.nl. Daar hebben we een maand geleden een interview mee gedaan en dat staat nu in de bladen. En het gaat ook een deel over DIY in de orde. Anthony Lulling gaat deze week naar Sportclub Heerenveen en Bob Schepers gaat van FC Utrecht waarom naar Cambuur. Het zijn hectische dagen in de voetballerij, want om 12 uur vannacht dan sluit de transfermarkt. In het voetbal zijn er 2 periodes waarin voetballers van club wisselen mooi. Van 1 tot 31 augustus en van 1 tot 31 januari. Vannacht dus. En dus had technisch directeur bij Sportclub Heerenveen Hans Vonk en zijn collega bij Cambuur Gerald van der Belt het drok. Gerald, 21 januari, wat zit er nou alweer in die agenda? In de agenda staat helemaal niks. Die wordt helemaal vrijgeblokt, de 30ste en de 31ste. Want? Nou ja, er kan van alles gebeuren. Naarmate de deadline nadert, zoals nu, dan worden de clubs wat onrustig. De makelaars van spelers worden wat onrustig. En dat heeft ook wel zijn weerslag op de spelers zelf. Die ook denken van, nou, kan ik nog een transfer maken of niet? Of wat zit erin? En dat geeft wel een bepaalde onrust binnen de club. Hans Vonk en Gerard van der Belt zitten deze dagen vastplakt aan haar telefoon. Alle dagen is er wel even contact, maar allerhande zaakwaarnemers. Het moet duidelijk wezen, de maanden januari is in de voetbalwereld een hectische periode. En correct in deze maanden is Hans Vonk uiteenzet als technisch directeur bij Sportclub Heerenveen. Het is een bijzonder leuke job. We hebben een heel goed bestuur die mij helpt. Jaap Schuurmans helpt mij enorm vanuit het bestuur. Jelko uiteraard. En al met al is het bijzonder aangenaam om hier te werken. Ja, de hele vibe in het voetbal is gewoon geweldig. Dat heb ik meegemaakt als speler. Was het leuk. Nou ja, een trainer wil ik niet worden. Maar hier in deze job zit je heel dicht bij het voetbal. Te maken met transfer, jeugdopleiding, de scouting zijn we proberen aan te verbeteren samen met Karel Brandsma. Al met al allemaal leuke dingen die heel dicht bij het voetbal staan. Bij Heerenveen is het relatief rustig. Bij Wormond Cambuur is er op deze laatste dag wel olieet drokte. Gerald. Hi Patrick. Algemeen directeur Gerard van den Belt wordt tijdens het interview plat bellen door allerhande zaakwaarnemers. Deze kunnen wij nu tekenen, ja. En nu, ik moet deze even opnemen. Van der Belt Gerald. kent 2 dingen tegelijk. En zo wordt tijdens het interview de transfer van Bob Schepers naar Sportclub Cambuur definitief regelen. Maria? Ja, Bob kan hem tekenen. Ik heb net Patrick van Diem gesproken. Dus, je kan hem van de training halen nu. Ja. Oké, dankjewel. Doei doei. Hallo. Bob, jongen, dit is mooi. Was ik weer, hè? Hè? Leuk dat je er bent. Zeker, ik ben blij mee. Hè? Ja? Oké, Nou, ga lekker trainen. Ik stuur naar de KNVB. Super. Bij Heerenveen waard Anthony Lulling deze week presenteren. Maar het allerbelangrijkste voor Hans Vonk en consorten is om Alfred Vin Bogerson van Heerenveen te behouden. Wij nemen elk bod serieus. Dus elk bod wat binnenkomt krijgt netjes antwoord ook van ons. En tot nu toe is dat, zonder inhoudelijk op de zaken in te gaan, is het niet relevant geweest. Nee, Gassensporen hier altijd door zo'n 0. Ja, in tegenstelling tot meneer Sporen doen wij daar geen uitspraak over. Zowel Heerenveen als Cambuur verwacht je beide geen zaken met het wan op deze laatste dag van de transferperiode. Maar zolang het nog geen 12 uur is, kan er nog van alles gebeuren. En we horen de spanning dus er nog een beetje in. En dan nou omdenken voor een bijzondere vrouw. En de
Atje liet voor eigen publiek Nina Statkiewicz ruim 3/4 seconde achter zich. Atje Keulen-Deelstra heeft de eerste plaats in het algemeen klassement veroverd, dames en heren. Geweldig, geweldig. Wat een vechtpartij, wat een knokpartij. En wat was dat mooi. Wat lekker. Atje Keulen-Deelstra, beelden dat je naar Sjen blijven kennen. Dit weekend stuurt Omroep Friesland op radio en tv documentaires uit over deze Frieske legende. Nederlands, Europees en wereldkampioenen. En Boppe dat ik nog winnen van 3 Olympische medailles. Maar de winterspelen van Sochi van de door en het feit dat het komende mannen een ierlijn is dat Atje Keulen-Deelstra verstoort, is dat genoeg reden om haar nog 1 keer in de skiwerpers te zetten. De makkers van de beide documentaires die ben hier, Sippie Tegelaar en Eelke Lok. Welkom. Ja, ik zei een legende. Wie zei echt een fenomeen? Ja, is weer een fenomeen. En dat kwam natuurlijk wel omdat ze al 3 ben hier. Een schofter Utrecht hier nadat ze kwartebaan rieden hier. En toen we begonnen. En in Juntjes zondag, toen was ze 31 hier. Toen waren ze dadelijk wereldkampioen. En dat was natuurlijk al heel bijzonder. En daarna volgende nog al je kampioenschappen. Ja. Eelke, toen heeft de televisiedocumentaire maken. Us Atje. Te gerren. Maar wat woest nou echt Sjen met deze documentaire? Nou, wij zijn nog eens net uitgegaan van allerhande mensen die vertellen hoe geweldig het Atje weer. Maar wij laten de beelden zien van haar. Dus ik had 194 filmpjes zien die al hier bij beeld en geluid wie in werd Atje in voorkomen. Maar nog volle meerwaarde van als het Olympische Spelen in 1972 dan weer die er net zeker zitten. Maar die had ik al hier trots jongen om zien te laten wat er gebeurde in die tijd van dat dan eigenlijk een jonge boerenvrouw die wat schuchter in de wereld stier, een wereldvrouw waar die in de 4 keer wereldkampioen weer 3 keer Europees kampioen Olympische medailles. En dat waren een echte vrouw. Dat waren een goede reetriedster, maar een echte vrouw. En wist er dan ook nog dingen in kwamen die we eigenlijk nog net wisten? Nee, maar had ze weer gewoon. Op het ijs vechten en net verliezen. En thuis een hele leuke vrouw en een goede boerin. Ja, want Sippie, daar zie je bij haar in de kernploeg. Daar wist een jong talent. Want hoe oud wist je? Toen ik bij haar in de ploeg kwam, wie ik nuggentje. Oké, en zij wie huisvrouw, 14 jaar ouder. 14 jaar ouder. Hoe wie dat voor jou? Ja, het wie gewoon een reetriedster. En voor mij was het natuurlijk wel heel bijzonder dat ik in een ploeg kwam met Stien Keizer, Ans Schut, Atje Keulen-Deelstra. Die koeken helemaal uit de kranten. Maar dat wie in de toppers van doen, hè? Ja, en ik kwam in eerst als junior in die ploeg. Nou, dat was natuurlijk super. Dat was echt fantastisch. En Atje wie altijd, die woord altijd tot trainen, die hier er nog aan, altijd heel fleurig. Dus het was heel aardig om mooi haar op te loeken. Want ik heb een heel soort mooi in de auto zitten. Gesprekken oer al oer. En dat verschil van 14 hier, nou, dat maakt ons net zo vol meer uit doen. Bijzonder, hè? En het was gewoon een reetriedster. Een reetriedster kreeg ze als wij. Maar wat ik nog wel in die tijd, omdat ze nu we hier maar aan de gang waren. Natuurlijk heb ik het boek van Iep van der Veer wel eens lezen door Atje. Maar ik wist eens net, en hier stik nooit zou horen, hoe hij jeugdwest het. En nou, ze verleert haar mem doet zijn 39 jaar weer. Dus, en Atje weer de oudste. En dat het best een hele drege periode west. En ik een hut besteen, want ze moest helpen op borkerij, op het loonwezen ontwerpen en natuurlijk naar squallen. En dat zei haar dochter Boukje Keulen, die zei ik van, daar is zij wel een echte terugzetter terugwinnen. Nou, daar heeft ze het eens met u nooit doorhoorn. En dat vind ik wel spietig dat ik het daar net met haar onhoorn heb. Ja, terugzetter. Van Eelke, we hadden vragen om een fragment uit de documentaire te zien. Die het echt, Atje Keulen-Deelstra deel zet, hè? 1960, ze werd zo'n op het Nederlands kampioenschap lange baan. Dat is de introductie. Dat is de introductie. Ja, okay. Ja. En dan werd ze zo'n. En eigenlijk hier ze doen in de kernploeg, maar met de KNVB zei ja, je 3 jaar ben, dat doen wij niet. En toen had ze zijn van, dat zal ik hem wel even snel laten. Trainen. En toen hoorde hier wie ze Nederlands kampioen. Maar dit is trainen. Een echte terugzetter. Ja. Het fragment. Ik zil haar eens wat sjen litten. Thuiswerkje met de bal of de kugel. Of ik die wat sprintwerk. Wat heb ik vaak tocht, ik won net meer. Het voelt me zo aan. Ik kan net zo goed alleenig trainen, al die ik het trouw. Fietsen gong wel, maar dan hier ik graag een doel. Maar in groepsverband wie het eigenlijk altijd beter. Ja, Sippie, echt trots zetten. Altijd werkje, hè, wat Eelke zei. Herkent u dit werk?
Ja. En wat ik verteld in dat boek, hè, want dit is een citaat uit dat boek. Ze woeren altijd met oren trainen. Dat wie echt iemand die in een groep woer. En dan functioneerden ze hartstikke goed. Zij gingen echt net alleen nog te draven en heel lang. Dat deden ze wel eens, maar net al haar trainingen. Ik deed het vaak wel, want ik hier net volle maten in de buurt. Dus ik trainde vaak alleen nog, maar zij trainde altijd in een groep. En vooral in die tijd onder leiding van Klaas Visser. Dat weer echt de grote animator hier van het reetrieden in Friesland. Maar zij hier Trijbeen, topsporter. Wie zijn nou echt een beetje het rolmodel voor de emancipatie eigenlijk? Nou ja, dat wie uiteindelijk was, alleen dat viel ze zelf net zo. Dat doen wij in Friesland net en dat denken we helemaal net. Nee, je doet gewoon wat je zin aan haar. In Friesland is het geen emancipatie? Nee, we praten net nooit over. Ze praten net over van ik ben een feministische emancipatievrouw. Nee, ik wil gewoon rieden. Nou, en dat wil je goed regelen op een borkerij. Jelle past op een band, Beppenkamer aan. En zij gaan voort de reetrieden weer 3 maanden in die hier. Wie ze dan al de geweldigst aan het reetrieden. Nou, en dan kwamen ze weer op de borkerij. Wie het werk gewoon. Boukje zei ik in het programma van ik heb helemaal geen les van aan. Dus mem, die weer er gewoon eigenlijk altijd. Alleen in de winter even net. Ze ondervonden wel een soort kritiek. Ze kregen brieven van mensen accepteren dat eens net dat ze dat deden. Want maar je even voorstellen dat we een totaal oren tijd. Dat we net zo dat doen vrouwen boetenshoes ontwerk wien. Zeker dat ze trouwden, dan houden ze vaak op. Ik als sinds van de klasse, dan houden ze op mijn werkje. Nou, en dan mag je voorstellen, zij 3 bands, wie nog hartstikke jong, de band. En toen gingen ze voort. En nou, wij hebben gelijk in 1973 gingen we 6 weken in Scandinavië ta. Maar in 72 weer we 3 hele week in Japan voor de Olympische Spelen. Nou, dus heel vaak hele lange perioden van huis. En geen mobiele telefoons, geen e-mail. Alleen nog maar eens een brief schreeuwen. En dat weer het enige. Ja. En we hier natuurlijk helemaal geen geld om te bellen. Dus dat we al jaar heel sumier. En dat vonden mensen toch wel heel raar. Dat een vrouw dat dier, dat een huisvrouw dat dier. En een band achterliet. Ja, en Jelle die vong dat al hier op. En Beppe. Ja, en dat zit ook in de documentaire. Hè? Een mooi fragment is dat, laten we dat ook even share. Maar de dochter Boukje. Nadat de kinderen geboren waren, toen begon ik eigenlijk weer een beetje te trainen. En nou ja, dan heb je wel eens niet zoveel zin, hè. Dus 's avonds ben je moe. En dan zei hij altijd, nou ga maar, als je er dan 1 keer bent, dan is het goed. En dat was ook wel zo. Maar dan had hij ook van hetzelfde kunnen zeggen, nou blijf maar gezellig thuis. Want hij zat altijd alleen. Dus die stimuleerde haar enorm. Die had altijd achter haar stonden en ik zei, nou kom op mij terug in en niks van aanloeken. En probeer het door hier maar weer. Natuurlijk mis je mem. Maar ik had net nou nog het gevoel van jeetje, ik heb wat het ze achter in de steek litten. Dat ze thuis kwamen, dan weer ze weer eens een mem en dan weer ze weer gewoon boerin. En nou in de warp ze gewoon weer boodschap dwaan en dan weer ze gewoon atje. Ja, Atje Deelstra, dit dus 40 jaar lang ongeveer. Het zijn nou een inspiratie geweest voor de huidige generatie? Ja, denk het wel. Want? De vrouwen die hebben, de saffelijke kampioenschappen, hele 3 Europese, 4 wereldkampioenschappen, daarna nog 4 keer een marathontitel hier in Nederland, 61 marathons won. Dat was een heel groot voorbeeld voor de oren vrouwen. Maar toch, en daar jerk je hem eigenlijk naartoe, geen Olympisch goud. En dat is toch eigenlijk wat telt? Ja, dat is heel spijtig. Dat net in haar hele oeuvre zit. Dat is jammer. En dat kan ik komen, want daar hebben we het natuurlijk wel gewoon. Hoe kan het nou dat dat net slag is? Want ze weer doen hartstikke goed. Maar het weer natuurlijk een allroundster. Een op- en top allroundster. Ja. En net een specialist. Hoewel, ze zit op 1000 meter, maar wat zien er dus van goud al. Hè? Dus ze zit er heel dichtbij. En letter het ze dat ik vreselijk vond natuurlijk. Maar het weer net een echte specialist. En Stien Keizer die op een gegeven moment in de gaten van nou, ik versla Atje net meer in het klassement. Ik ga me specialiseren. En Stien Keizer die rieden doe echt op de 1500 en de 3 kilometer. Ja, en die woonde goud op de 3 kilometer. Het zit al hier in de documentaire Us Atje, zowel de televisiedocumentaire als de radiodocumentaire. Die werden snel uitgestuurd bij Omroep Friesland. Dank voor je komst en je verhaal. Ja. Verder mooi muziek. Je het verhaal van een van de 650 bands uit Friesland, Black Box Red. Het rockduo speelde kwartling nog op het Eurosonic Noorderslag-festival in Grijns. En dat alles in eigen beheer. Van het maatje van videoclips en het regelen van buitenlandse tours. Black Box Red. Grunge dauwt zo'n 3 uur. Ik tref het duo Kret voor een van haar optredens in Grijns. We zijn hier op Eurosonic Noorderslag. Achter ons is de Warhol, waar we zo meteen gaan optreden.
is de week waarin we onszelf echt heel veel kunnen presenteren. En ook presenteren aan mensen waarbij we anders niet snel komen. Er zijn heel veel Europese labels, festivals, boekingskantoren. En dat is heel belangrijk voor ons om onszelf te kunnen laten zien. Het speelgeven. Je hebt heel veel mensen die zeggen van het is nu moeilijk, het is crisis en zo. Maar ik denk juist dat er in crisistijd heel veel goede dingen ontstaan. En volgens mij hebben we dat vooral in Leeuwarden best wel gemerkt de afgelopen tijd. Zoveel nieuwe initiatieven en mensen die bij elkaar komen om samen iets heel moois neer te zetten. En ik denk dat dat ook in de bandcultuur heel erg belangrijk is. Het is misschien ook wel leuk om te laten zien. Dit is het blad muziek.nl. Daar hebben we een maand geleden een interview mee gedaan en dat staat nu in de bladen. En het gaat ook een deel over DIY in Leeuwarden. Je hebt een artistiek product, een artistieke visie en die wil je naar buiten brengen. En wie kan dat beter dan dat je het zelf gaat doen, zeg maar. En dus dingen zelf in de hand houden en sturen is voor ons heel belangrijk. Omdat zo kunnen we ook consequent blijven in wat we willen en wat we willen uitdragen. Het doe-het-jezelf is eigenlijk best wel breed. Het gaat van het zelf aansturen van videoclips, zeg maar, het regisseren tot aan het contacten leggen. Dat je gewoon op de juiste plaatsen bent met de juiste mensen en daar weer een netwerk opbouwt, weer optredens uithaalt. Zelf tours boeken, bijvoorbeeld Engeland hebben we een aantal keer gedaan. Het zijn heel veel aspecten die erbij komen kijken. Of is alles zelfs dan net meer dan een tussenfase? Nee, ik denk niet. Je ziet ook, zoals bij de boer, die gaat, dat is nu ook helemaal hip tegenwoordig, dat je gewoon bij de boer weer gaat kopen in plaats van bij de supermarkt. Dus die houdt het eigenlijk ook in eigen hand nu. Ik denk dat er juist, nu er zoveel met internet gebeurt, dat er een beweging komt waarbij eigenlijk alles weer naar de ambacht gaat. Je ziet het ook met de opkomst van vinyl. Mensen die willen toch teruggrijpen naar iets wat je kan vastpakken in plaats van alleen een download op internet. Ik denk dat dat weer heel belangrijk wordt en ik denk dat dat niet alleen in muziek, maar ook in kunst, andere kunstvormen ook belangrijk wordt. Dus ik voorzie wel een soort van weer misschien een teruggreep naar de ambacht en ook wel weer een tegenbeweging op alle pop die heel erg hard gaat. Dus een soort van punkachtige tegenbeweging. Had je het over een echte trossetter in de sport, dan is Olivier van der Voort erin. In 2009 rekte de dan 11-jarige Olivier bij een curieus ongeluk een pad van zijn kon kwijt. Een ramp voor het uitzonderlijke zwemtalent. Maar hij vjocht het hem waarom naar de top. Op de wereldranglijst van de Paralympic zwemmen zit Olivier nu op het 5e plak. We praten met Olivier en uw eigen zaakkundige Age Veldboom over zijn prestaties en ambities. Heren, beide welkom in de studio. Olivier, we hebben afgesproken ook een gedeelte in het Nederlands te doen, hè? Ja, Want je woont dicht bij de Drentse grens, dus dan is de Friese taal wat lastig. Als ik goed moet beantwoorden, dan liever Nederlands, ja. Oké, zullen we eerst even zien naar Joert, even waarom naar 2009? De 11-jarige Olivier van der Voort van Elslo is zijn linker onderskon kwijt na een dramatisch ongeluk met zijn pony. Een kwartier lang hong er ons zijn best dat door de bosken, hoe de diek en uiteindelijk in de Canada-maar bedaren. Toen ben ik kopje onder gegaan en dat was toen de hele tijd probeerde ik echt omhoog te komen om te ademen. Maar soms dan lukte dat niet. Toen zat ik echt te diep. Ongelooflijk hoe je dat gedaan hebt. Olivier is een trogzetter en een wiere sportman. Hij zit ik op hockey, tennis, hinderrijden dus, zwemmen en golf. Mijn knie zit in ieder geval nog op, dus dat is nog wel goed. Denk je dat je later weer kunt sporten? Ja, dat denk ik wel. Want je kan alles met een kunstbeen. Ja, Olivier, hoe is dat om dit weer terug te zien? Ja, ik was toen best wel sipjes. Ja, het zit nog in het ziekenhuis. Dus eigenlijk alles wat om je heen zit is wel een beetje dramatisch. Want je ziet daar weer tegenover je zit dan weer iemand met een probleem. Maar het is wel weer het leuk om het ook weer een beetje te zien van hoe je eigenlijk weer van dat naar nu bent gekomen, naar nu in topzwemmer. Dus daar ben ik echt heel blij mee. Ja, want het is gebeurd tijdens het ponyrijden. Je bent gevallen, de pony sloeg op hol en jij bleef hangen, hè? Met je voet in ik ben niet echt blijven hangen. Het is meer dat ik het halster beet hield en ik zat wat super met het touw en het zwiept om mijn been heen. En op een gekke manier zat het echt heel goed vast. En het paard trok net zijn hoofd omhoog en mijn been die viel
ja, mijn hele lichaam viel dus naar beneden omdat ik niet evenwicht kon houden. Dus ja, dus toen schrok het paard daardoor en die rende er vandoor. En toen ben ik iets van 3,5 kilometer meegesleurd. Dus ja, dat was best wel heavy om dat mee te doen. En je bent je onderbeen kwijtgeraakt? Ja, ik ben mijn onderbeen kwijtgeraakt, niet niet tijdens de... Nee, maar is later geamputeerd? Ja, later geamputeerd. Maar ja, het is wel heel zwaar, want ik was 5 weken lang was ik in het ziekenhuis en daarna nog een jaar revalideren. En het is, de revalidatie was nog wel het zwaarste, want ja, je moet toch weer van 2 benen naar 1 been leren lopen en alles. Dus ja, toch wel... Ja, het is een vreselijk ongeluk, Agen, van Dojerres, van dit verhaal. En het is natuurlijk, hij is een knokker, want hij wie een uitzonderlijk zwemtalent, Olivier. En dat spreekt hij aan, hè? Dat hij gewoon knokken bloot. Ja, ik kende dit verhaal omdat zijn squaljuf van destijds, die kennen wij goed. En er is een boek verschijnd, dat heb ik lezen. En ik ga altijd die wel een beetje volgen. Maar ik vind, die laatste topprestaties, 2 weken geleden, is die het er een wereldrecord zwom. En tussen de valide meisken zit hij gewoon 4 bij de top. Dus ik zei, zo'n vechtlust, zo'n wilskracht. Maar ik een talent op het gebied van zwemmen. Dat spreekt me, jongen. Ik zei, die jongen die mag ik even meenemen hier onder de tafel. Ja, maar dat is natuurlijk, want dit is ook een wedstrijd. Ik weet niet, dit is ook tegen, want je zwemt dus tegen mensen zonder handicap. Ja, ik zwem tegen mensen zonder handicap. Ik vind het eigenlijk wel... Het is wel beter, ik vind het wel beter zo eigenlijk. Ja, je leert er ook stukken beter van. Want je moet toch je mensen opzoeken waar je goed mee kan zwemmen. Maar hier bij het keerpunt bijvoorbeeld, jij kan dus maar keren met 1 voet. Ja, dus dat is wel het nadeel daaraan. Maar dan kan je toch ook minder kracht zetten, zou je zeggen, ten opzichte van je concurrenten. Ja, klopt. Maar ja, als je hard genoeg door blijft trainen, dan uiteindelijk win je toch van je concurrenten als je genoeg wilskracht hebt. Dus, ja, want hij zwemt zo ongort. Ja, het is echt onvoorstelbaar. En onderwijs vertelde hij nog een mooi detail. Hij zei, op het 50 meter bad had ik voordeel en op een 24 meter bad had ik nadeel. Ik zei, hoe dan? Er zitten meer keerpunten in. Dan had er elke keer dat stukje verlies van die 2-benige afzet of die 1-benige afzet. Dat zijn dingen, dat tocht ik net om. Maar ja. Want Olivier, kan je me uitleggen, hoe kan je nou recht zwemmen? Je moet dan echt iets meer kracht zetten in de linkerarmen. Om dan eigenlijk ervoor zorgen dat je eigenlijk recht zwemt. Zoals bij schoolslag. Als ik alleen maar met mijn benen ga zwemmen, dan zwem ik eigenlijk een soort van rondjes. Dus dat is eigenlijk best wel vervelend. Maar als je dan met armen erbij gaat zwemmen, dan moet ik echt heel veel proberen kracht te zetten aan de linkerarm om dan toch nog recht te kunnen zwemmen. Ja, juist winnen we even bij de training van Dij. En daar kunnen we ook even in de Sjen. Even wat trainingsbeelden. En Olivier, bij wedstrijden krijg je dan ook vaak rare reacties? Je krijgt altijd reacties van kleine kinderen, want die snappen nooit hoe dat eigenlijk is met zo'n kunstbeenleven. Dus dan krijg je reacties van, hoe is dat nou eigenlijk zo met zo'n beenleven? Is dat best wel zwaar? Dan zeg ik van, eigenlijk leer je er eigenlijk wel mee leven. In het begin is het moeilijk, maar uiteindelijk leer je er wel wat van. Ja, en Doorworst, eigenlijk wil je nu, waar train je voor nu? Ja, ik train nu eerst voor de EK. En langzamerhand ga ik nu echt al voor de voor de Olympische Spelen in Rio. En daar hoop ik goud te halen en te laten zien wat ik in huis heb. Ja, want we hier nog een heel soort van deze jonge jaren, Agen. Ja, het is echt bijzonder, dit molle volkje. Want wat ik zei, die strijdlust en die wilskracht. Maar ik dat bijzondere talent. Wat hij het mij wetter, hoe prachtig dat hij trot het wetter. En toen zei de trainer, nee, het moet nog, dan moet die pink nog beter in. Ik denk, jongen, wat een details. Maar dat ben ook correcte details wat hij op oefent. Want het is de finishing touch. Ja, dat is een goede rieder vanzelfs, maar kun je een beetje zwemmen? Nee, vreselijk. Ik wil op het wetter zielen en kano's en wetterskiën, maar net in het wetter. Daar maak ik zo'n bewondering voor zo'n jongen die er als een speer tot het wetter gaat. Ja. En als er die voet nog wel heeft of net, het skient dat het hem net hindert. Nee, het is een heel bijzonder verhaal, Olivier. Vooral dus ook dat je gewoon wedstrijden wint tegen tegenstanders die dus geen handicap hebben. Ja. En we gaan je zien op de Paralympics dan in Rio. Ja, zeker. Laten we daar helemaal voor gaan. En dat niet alleen, daar willen we ook gelijk een medaille. Ja,
Want anders word je straks de Adje Keulen Deelstra van het zwemmen. Heren, hartstikke bedankt voor jullie komst. Dit weekend, na weekend, dan weer we er weer. Nog een heel goed weekend. Dag.